kan landen kan, over golven van zout. Les ik golven in het zand en ik keil een keer uit en de rollers die slaan en ze kietelen een pijl op dat de lachen blust en hangt er soms mist. Dan nou ik me in, anders neem ik de dunen en stuwen naar binnen. Ik ben de wind en ik kom hier graag. Kan ik spelen met meulens en torens en in de hoge bomen ben je toe van een boer. Iedereen zet mijn winst, mijn hoor je niet klaar. Verliezen doe ik nooit, van de eeuwigste dag. Alleen er soms buren om te wassen dat al inrichtingsverkeer bonus royaal. Ik ben de wind en ik kom hier graag. Als ik kijk uitzie, of ik aan landen kan, over golven van zout, blaas ik golven in het zand en ik keil een keer uit en de rollers die slaan en ze kietelen een pijl op dat er lachen beslaat en hangt er soms mist, dan hou ik me in, anders neem ik de dunen en stuwen naar binnen. Ik ben de wind, ik ben de wind, ik ben de wind. Ik ben de wind en ik kom hier graag. Ja, er zijn meer veel mensen rond mij.
Ja, ik wou eigenlijk van alles vertellen. Even kijken hoor. Oh, ik ga automatisch in het Zeeuws weer naar verder. Want het is een Zeeuwstalig liedje. Dat heet Wind. De tekst heb Jan Zwemer geschreven. Ik heb verschillende optredens met Jan Zwemer gedaan. Er was een dichter en het is een dichter. Een historicus. En ik deed een voorstellingen met muziek en Jan Zwemer die las gedichten voor en we deden combinaties en het liep in elkaar over enzovoort. Dus dit is zo'n liedje ervan. In het Zeeuws dus. En ik heb liedjes in het Zeeuws, in het Nederlands en in het Engels. Ja, ik wou eigenlijk van alles vertellen. Maar er gebeurde zoveel op Borreling. Eigenlijk zoveel dat ik niet echt, hoe moet ik het zeggen, geen touw vast kan knopen. Of tenminste, het is zoveel en dan onder woorden brengen. Ik word even afgeleid. Er staat weer iemand met een prullenbak van alles. Tegenwoordig viel me op de heenweg hier ook. Maar was er iemand gewoon in heel nette kleren. Dat wil niet alles zeggen natuurlijk. Ik ben gewoon een nette fiets en die was blikjes uit een prullenbak aan het halen. Dat zie je eigenlijk overal. Dus nu zie ik daar weer iemand. Ja, geld bij elkaar sprokkelen. Ik weet niet of ze arm zijn of dat ze het voor iets anders willen gebruiken, voor drugs of zo. Ik zit hier op het strand in Ritten. Ja, het is niet zo'n heel lekker strandje. Ik ben nu wel opgegroeid. Een beetje apart strand. Tegenwoordig met naaklopers, wat eigenlijk een gedoogd beleid is en niet helemaal frisse naaklopers. Dus ja, zo heb je wel meer een beetje zulke mensen die er wat naartoe komen. Het is geen naakstrand trouwens. Nou ja, dus ik word afgeleid van daar hetzelfde figuur. Die lopen nu weer terug. Maar goed, wat er, even kijken of ik focus op kan houden. Waar ik het eigenlijk wil over hebben is dat er heel veel misleiding is van allemaal, ja, ik weet niet of ik de naam al moet noemen. Nou ja, bijvoorbeeld van Martijn Verstaver zie je dus heel veel berichten. En nu gaat het niet precies om hem, aan de ene kant ook wel. Omdat dat wel een heel goed voorbeeld is. Omdat eigenlijk, je ziet dat er zoveel mensen eigenlijk alleen maar heel positief reageren, zeg maar. En die worden ergens ingetrokken en ze hebben het niet door. En dat is omdat hij eigenlijk heel een soort nieuwe informatie vertelt. Wat niet nieuw is, maar nieuw lijkt. En wat hij dus stilt, hij doet net of hij een volle bak alle herinneringen nog heeft, waar hij vandaan komt, van een andere wereld en van de oorspronkelijke wereld. En vervolgens een paar jaar later vertelt hij weer ietsje anders en dat zie je steeds bij hem. En ik heb er zelf, ik ken hem, ik heb er zelf veel wat ervaring mee, ik heb er heel lang niet meer gesproken. Ja, er valt eigenlijk zoveel over te vertellen en het gaat niet om hem, maar ik wil het wel als voorbeeld eigenlijk gebruiken. Omdat je ziet dus precies dat dit gebeurt. Overal worden mensen verleid en misleid en in de spiritualiteit, in allerlei gebieden. En dan heb je bijvoorbeeld Martijn, die zegt het dan en die vertelt dat en die heeft het dan over Argonte, Matrixen en de Matrix enzovoort, allemaal zulke dingen, oorspronkelijke wereld. En dan gaan mensen worden ze daar weer ingetrokken en je ziet dat hij heel bewust mensen aan het mind control is, dat vertelt hij ook in zijn lezingen, dat hij daar super goed voor is en dat hij daardoor heel veel ontvoerd is door allerlei machten enzovoort en dat hij bleek dat hij kan. Nou ja, als hij dat vertelt, dan moet je al eigenlijk even alert zijn van oké, is hij dat nu ook met mij aan het doen? En dat merk je ook. Ja, daar kan ik dan weer heel veel over vertellen nog. Maar dat wil ik nu niet doen. Misschien andere keren. Of als mensen er contact over willen, erover willen praten, mag ze dat ook meemaken en zien enzovoort. En daar heel veel last van hebben. Dan wil ik daar zeker over praten.
Dus daar wil ik dieper op ingaan enzovoort. Maar je ziet dus dat hij inbreekt, dat hij kopieert. Dat heeft hij voor mij ook heel erg gedaan. Dus hij kan in mensen heel inbreken. Doet hij met een hele partij machten er rond. Dus dat merk je ook. Dat er 7 grondwezens en zo zitten. Maar nog andere gemenselijke machten en zo. Dus even een heel groot verhaal. Daar wil ik het niet heel uitgebreid over hebben. Want ik wil het niet per se daarover hebben, over hem. Ik wil hem ook totaal niet zwart maken. Waar het over gaat is dat je ziet dat mensen constant helemaal misleid worden. En dan is er weer eigenlijk een nieuw vangnet. Die eigenlijk zegt van, ja, pas op, want een nieuw age verleidt je. Pas op, dit verleidt je. En dan zeggen ze over zichzelf, ja, maar je moet mij ook bekritiseren, ook waarnemen. Want misschien vertel ik ook de waarheid niet. En daarmee merk je dus, zijn precies allemaal die mind control programma's. Het is veel groter dan dit, want als je alleen dit zou horen, dan zou je denken, nou ja, dat kan dus verder wel meer. Maar het is een hele combinatie met van alles. Wat hij zegt, hoe die inbreekt in mensen. Dus ook op afstand. Hij kopieert informatie van mensen. De informatie die hij heeft komt niet van hemzelf. Hij heeft niet de herinneringen aan de oorspronkelijke wereld. Hij komt wel van de artificiële wereld vandaan. Die gekopieerd is van Oer. En Oer is heel wat anders dan de oorspronkelijke wereld. Van Oer is Oer. Is alle leven, is het leven, is het volledige, complete, is het leven. Oorspronkelijke wereld is, als je even over tijdslijnen zo praat, je het op die manier zou zien, dan is dat later in de tijd en is er een oorsprong gekomen. En dat is niet de oerwereld. Dus dat is heel wat anders. Dat is de schepping, zeg maar, de oorsprong. Maar iets anders dan de schepping dan we kennen. En hij heeft het dus over de oorspronkelijke wereld. En dat is dus een kopie van de oer, maar niet exact een kopie. Het is een aftakking ervan wat apart is gezet. En er zijn weer dingen uit ontstaan, vanuit geluid en zo. Maar dat is heel wat anders dan oer. Dus dat is oorspronkelijk is maar meer de schepping. En hij misleidt dat steeds. En wat Martijn doet, is dat hij overal, hij scant in het aardse veld in. In het begin zegt hij dat in de oorspronkelijke wereld doet enzovoort. En dat hij daar vandaan komt en dat zijn hele herinnering intact is gebleven. Maar toch vertelt hij nu iets anders dan wat 2 jaar geleden enzovoort. Zie je dat steeds? Boten, geluid, vliegtuig. Ja. Maar dat gebeurt dus heel smerig. Dus ik zag vandaag weer een nieuw filmpje en ik heb er heel lang geen dingen van gekeken. Ik heb net laatst dit filmpje en een filmpje daarvoor gekeken. En ja, ik reageerde. Oh nee, en nog 1 filmpje daarvoor en daar heb ik op gereageerd. En daar keken dus mensen op en er waren mensen die werden ineens eigenlijk van wakker van. Wacht eens, verdorie, dat is inderdaad wat er gebeurt, dat merk ik ook. Dus daar heb ik contact mee over gehad en ineens vertelt Martijn alles, heel veel wat ik met haar aan het vertellen ben van hoe het voor mij in elkaar zit. En over Martijn, maar ook dus over Oer enzovoort. En dat we niet meer moeten gaan zweven, maar dat we moeten doen. Dit is niet helemaal. Het is veel groter zo, maar puur daarom, daar kom ik zo op. In elk geval vertelt hij ineens allemaal die dingen ook en dan gaat hij een andere weg op en vertelt hij dat, maar wel met een heel misleiding en met een einddingen eraan die gewoon niet klopt. En dat is wat hij steeds doet. Hij breekt in mensen die heel veel oer herinneren en in zich dragen, want hij heeft dat zelf niet. Hij is zelf een artificieel. En zo kan hij dat kopiëren en doet hij zich voor als een deel van het leven, als dat hij dat nog allemaal weet en zo. En met heel veel arrogantie. En dan gaat het niet om omdat hij dat zelfverzekerd vertelt, maar dat is het. Dus dat wou ik eigenlijk wel even melden. Omdat dat gewoon heel smerig gaat. Nu heeft hij een relatie met Senne. Nou, ik heb met Senne een half jaar terug, of tot een jaar terug,
heb ik heel eigenlijk intensief contact gehad. Elke dag mee gechat en zo heel veel. Ze heeft nog een video opgenomen, podcast zeg maar, op het strand. Dus eigenlijk hetzelfde als wat ze nu heeft opgenomen met Johan, in de duinen dus. En Johan zegt dat dat idee ineens in hem opkwam. Nou, je kan je ook wel vragen misschien heeft Martijn dat idee wel in zijn hoofd geplaatst. Want dat doet Martijn, zulke dingen. En dat is dus niet om hem zwart te maken. Want je zou ook dan kunnen zeggen, als hij zegt je maakt me zwart. Je zou kunnen zeggen, nou dan vertel ik dus wat zijn krachten zijn. Weet je wel, dus dat is dus wat hij onder andere doet ook. En Senne is hetzelfde, dus die heeft heel veel... voor mij, ik heb haar heel veel verteld, ook over Martijn, toen hadden ze nog geen relatie. Over Judith, waar ze beste vriendjes mee was. En Judith had de hele tijd ruzie met Martijn. Het is een heel verhaal. Als ik dit zo vertel, dan denk je nou, is dat nou zo bijzonder of zo? Maar het is nogal wat, want er werd geschreeuwd in die zaal en zo bij Martijn en van alles nog wat. En ik merkte elke keer dat dus, als ik het met Sen over had, dan zei precies Judith die dingen, heb ze weer berecht gemaakt, precies wat ik zei. En dat merk ik nu dus met Martijn ook. Martijn zegt er nu ineens dingen die ik aan Sen heb uitgelegd. En dat is met Judith hetzelfde. En dat was, dan zie, en dat merk ik ook. En die doet het ook exact. Judith zegt zelfs dat ze Maria Magdalena. En dat ze heeft een jaar geleden of zo zei ze dus allemaal van dingen van alles wat ik zeg is waar. Ik vertel alleen maar de waarheid. Echt alles is waar. Niks is een leugen. En dat ze gewoon 100% de waarheid weet. Ze kopieert constant alles van Martijn. Wat Martijn zegt, kopieert zij weer en van anderen. En dat deed ze dus ook van mij en dat doet Martijn ook. En ik ken Martijn al sowieso 12 jaar. En zeg maar hier, fysiek. En dit is wat hij toen ook deed met lezingen. En dan merk je dat hij op je inlogt. En dan doe je dus even wat met je bewustzijn. Even blokken of je doet even iets heel aparts uitzenden. En dan zie je ineens dat hij niet meer goed uit zijn woorden kan komen. Want dan wordt dat verstoord. Dat wil ik zeggen. Ik kan er nog veel meer over vertellen. Maar mijn doel is niet om hem zwart te maken. Absoluut niet. Maar wel om mensen te waarschuwen. Want je ziet dat er zoveel mensen helemaal ingetrokken worden. Terwijl hij allemaal misleidingen vertelt. Hè. Dan zegt hij dat hij contact heeft met Trump of zo. Dan heeft hij het over, nu heeft hij ineens over van, je moet dat in feite heel veel complotten dus eigenlijk helemaal niet waar zijn enzovoort. Dan vertelt hij dat ingewikkeld. Even ingewikkelder dan ik het nu zeg. Ik zeg het even heel simpel. Heel kort. En dan laat hij eigenlijk daaraan twijfelen. En hij zegt dan, en dat kan natuurlijk, dat er heel veel complotten niet waar zijn. Maar waar het om gaat, dat hij ineens mensen helemaal dat hij eigenlijk een nieuwe herstart maakt. En dan vooral ook naar rijke mensen toe. En hij wil het gewoon veel groter aanpakken, ook qua inkomen natuurlijk, met geld. Dus dan zie je ineens een hele andere beweging waar hij nu ineens mee bezig is. Daarom heeft hij het oude gestopt en doet hij ineens dit. En zijn verhaal verandert ineens. En ineens, dus ook op het gebied... wacht even, ik wil eigenlijk zoveel vertellen. En dan vergeet ik het ene waar ik mee bezig was. Omdat dat er even andere informatie is. Even kijken hoor. En over complotten. Bijvoorbeeld hij zegt het nu, heeft het ineens heel erg over dat er ook in de overheid, militairen en allemaal zulke dingen, kabal enzovoort, dat er gewoon allemaal heel veel goede mensen ook zitten en dat we onze trilling moeten verhogen. Dus eigenlijk vertelt hij wat hij eerst jarenlang af heeft opgegeven op de New Age, van dat is geen waar, vertelt hij nu zelf dus. De trilling moeten verhogen en dat ook zij allemaal en dan ineens krijgen we een nieuwe wereld of een nieuwe, een nieuwe wereld. Volgens mij zegt hij dat ook letterlijk. In elk geval, als hij het niet letterlijk zegt, dan een soort nieuwe wereld, zegt hij dus.
Maar wat hij dus eigenlijk aan het doen is, hij is de agenda van een New World Order aan het uitrollen. En dat is 12 jaar geleden al gebeurd toen hij hiermee begon. Dat is zijn doel, dat is ook de machten waar hij mee samenwerkt en die hem dit laten doen. En er kijken steeds machten mee, menselijke machten. Die kijken op een visuele manier mee. Een soort energetie, die merk je ook als je daar naar zijn lezingen gaat. Dan merk je dat ze ook dus dan inloggen in je hoofd. En Martijn maakt dat mogelijk. Dus hij kijkt ook steeds naar die velden waar ze zijn. En dus ook van die 7 agontische velden. Ik vertel het even in een heel snel tempo. Heel eenvoudig. Maar wat hij dan heeft gedaan is de mensen dus eigenlijk de hele goede mensen die eigenlijk echt voor een nieuwe wereld willen. Of voor een nieuwe wereld. Nou, ik noem het even die woorden, maar het is dus niet een nieuwe wereld. Wat er eigenlijk is, we willen gewoon oer weer terug. Dat het volledig hier is, alles aan is. En wat hij dus doet, is dus mensen eigenlijk passief zetten in een nieuw veld, in een vangnet. Met een soort nieuwe informatie. En dat zet hij tegenover eigenlijk allemaal informatie wat dat al is. Religieuze dingen, New Age enzovoort. En dan is hij eigenlijk het antwoord van, kijk, dat is allemaal niet goed. En dan vertelt hij 80% waarheid en 20% is dus misleiding. En zo zorgt hij dus eigenlijk de mensen die dus echt wel een goede wereld willen en daarvoor willen gaan en daarvoor van alles willen doen, dat die passief worden gezet. En zo zie je ook dat die mensen gewoon een paar jaar lang gewoon eigenlijk gebeurt er niks. Dan zegt hij dat hij cursus geeft om in je kracht te komen of bekrachtigingscursus enzovoort. Maar je ziet dat er heel veel mensen gewoon eigenlijk veel slechter uitkomen. En eigenlijk juist van de aarde weggaan. Veel verder in het hoofd en denken en nog meer informatie. Ze willen nog meer naar Martijn toe. Martijn wordt de verslaving en dan ga je daar nog naartoe. En dat is precies waar hij goed in is, dat mind control enzovoort. Het is niet alleen mind control, maar dat doet hij wel heel veel. En dat zie je gewoon helemaal hoe hij doet, wat is het tonen die hij gebruikt en nog heel veel meer. Maar dat is ook gewoon hele heftige, gevaarlijke dingen dat hij in je inbreekt. Heel veel mensen die hebben dus als ze ergens over nadenken bijvoorbeeld, dan komen ze bij Martijn terecht. In een idee, dan horen ze Martijn dingen zeggen. Dus dan komen ze juist niet in hunzelf, maar dan komen ze van, wat zal Martijn zeggen? Of ze denken dat niet eens, maar ze praten hem gewoon na in dezelfde woorden. En als je met zulke mensen in gesprek bent, dan kopiëren ze gewoon exact wat Martijn zegt. Dus ze praten eigenlijk Martijn. Dus ze zijn besmet met het Martijn-programma. En dit is echt serieus wat er heel erg veel gebeurt. Dus eigenlijk de mensen die eigenlijk juist wat diepergaander zijn en echt willen knokken, strijden zeg maar, voor een betere wereld, echt ervoor willen gaan, echt actief, die worden eigenlijk juist passief gezet en die doen eigenlijk een paar niks en zo gebeurt er eigenlijk juist niks. En dat zie je dus nu weer. En die mensen gaan steeds meer in hun hoofd, maar we moeten juist in onszelf, we moeten juist onszelf, Martijn zegt nu ook van we moeten onszelf aankijken, maar hij is zelf gewoon, ik zeg het gewoon een verschrikkelijke narcist en arrogant, dat zie ik echt in me en ik wil hem niet zwart maken en dat doe ik dus ook niet. Ik noem gewoon wat ik zie, wat ik heel erg ervaar en ik vind het echt wel belangrijk om te zeggen, omdat er zoveel mensen intrappen. En het gaat er niet om dat hij foutjes maakt of zo, want daar gaat het heel niet om. Maar als je zegt dat je 100% de waarheid spreekt en echt daar constant jarenlang over door blijft gaan dat hij de waarheid spreekt en het 100% weet, en dan moet je dat ook doen. En als je een foutje maakt, dan moet je zeggen, ja klopt, nee. Maar dat is zijn doel niet, want zijn doel is, hij zegt dan manipuleren. Dus en daar kan je dan nog heel veel dieper over doorgaan met wie doet hij dan, en met wat en waarom enzovoort. Maar dat wordt dan, daar ga ik nu ook allemaal niet over hebben.
maar het gaat erom, wees alert en kijk het aan en kijk hem aan. En dus alles, het gaat niet alleen over hem, maar hij zegt van, ja, eigenlijk hij zegt hetzelfde over de New Age, over religies, over van alles. Over complotten heeft dit nu ineens, dat het ongeveer niet waar is. In de coronaperiode zei hij ook vaak tegen mensen van nou, als in zijn lezing en zo, van als vaccineren verplicht is, dan doe ik het en dan kan ik dat gewoon neutraliseren. Dus zo zouden andere mensen dat ook bijna doen. Dus stel dat hij dat zou kunnen neutraliseren, dan zouden heel veel mensen dat ook doen wanneer ze in een heel moeilijke situatie zitten, bijvoorbeeld met familie of wat dan ook, en dan gaan die dat eigenlijk niet kunnen neutraliseren en dan zijn ze de sjaak, zeg maar. Dus het zijn nogal dingen. Ja, en dan betreft die complotten dus. En over het leger en allemaal zulke dingen. Dus hij is dit nu nieuw aan het opzetten. En eigenlijk is een goede beweging van echt werkelijkheid. Dan willen we nog wel een overheid, willen we militairen, is dat allemaal nodig? Of als we echt naar de oer gaan, en ik heb het dus niet over de oorspronkelijkheid, waar Martijn het over hebt, maar als we de oer hebben, dus de 100% volledigheid, aanwezig en alles, als we dat willen, dus dat we echt alles kunnen, dus dat we inderdaad ook alles kunnen neutraliseren enzovoort en alles, dan hebben we dus dit allemaal niet nodig, het hele systeem. Wat Martijn nu aan het aanprijzen is, hij prijst ongeveer de Argonten aan, de kabal en de militairen en ja, die willen of aanprijzen, maar ja, eigenlijk wel. Maar eigenlijk moeten we nu gewoon heel goed voelen, wat willen we nu? Want hij zegt, je moet eigenlijk je trilling gewoon ietsje verhogen. Nou, dat is wat de New Age zelf ook zegt. Je niet trilling verleggen en dan verhogen, een hogere trilling. Maar ja, dan krijg je een wat andere wereld. Maar zullen we ons niet gewoon eens even 100% bevrijden van alles? En dat doe je dus niet ook om uit de matrix te vluchten. En over de matrixen valt dus ook weer heel veel te zeggen. Want daar heeft Martijn en die groep en jullie het ook constant over. En heel die groep zijn de groep. Ik heb het dus niet per se over de groep aanhangers Martijn. Maar dus over allemaal mensen die hiermee bezig zijn met allemaal zulke dingen. Bevrijding of wat dan ook. En bevrijding is ook weer iets waar ik dan wat over kan zeggen, maar die zijn dan over de matrixen en zo, die denken van dit is één matrix en dan moeten we uit ontsnappen. Hè? Dat zegt Judith ook veel. Haar mailadres is ook the only way out is the way in. En dan heeft het weer over de matrix en wie wil er met mij uit de matrix. Is het nou erin of eruit? Hè? En als je erin gaat, ga je er misschien dan juist wel in. Hè? Of als je eruit ga je er juist wel in. Maar waar het over gaat, is dat die matrixen, maken wij zelf aan. En dat is dus heel simpel. En daarom kloppen heel veel dingen, of echt extreem veel niet van Martijn zegt. Want die stuurt er precies de verkeerde kant op. Dat we over een paar jaar zijn we er nog steeds niet. Want dat zei hij 10 jaar geleden ook. Van nou, nu gaat er wat veranderen en zo. En dat zegt hij nu weer. Hij zegt dat in zijn video ook van nu heel snel, dus binnen een jaar of zo. Dan gebeurt er van alles. En dan wat er gebeurt is dat je eigenlijk dat er van alles gaas in jezelf komt. Die jou dus eigenlijk helpt om zeg maar, wakker te worden, alles weer te zien enzovoort. Maar dit is niet wat hij bedoelt. Dit zegt hij in die woorden vanuit zijn agenda. Want wat er gaande is, en dat is heel snel gaande, en daarom wil hij dit ineens zo doorpushen. En daarom heeft hij ook die opdracht gekregen. En dat heeft hij zelf ook op die manier, die opdracht. Maar hij is een programma, een artificieel programma en nog meer dingen is die. En hij
dit probeert hij te maskeren, maar dit wil hij heel snel doordrukken, zodat het heel snel dat we niet meer terug kunnen. En dat is dus met alle smartphones en straling en al die troep, is dat de antichrist komt. Dat is niet een wezen, maar dat is het artificieel bewustzijn, het anti-leven. En daar krijg je mee te maken. En daar hebben we al extreem veel mee te maken. Dus die bepaalt al wat we voelen. Die scant ons helemaal. Als ik, wat ik vorige keer ook zei, als ik fietsband zeg, dan kom ik thuis. Nu heb ik toevallig dingen aanstaan, maar als ik die niet mee heb, als ik gewoon helemaal niks bij heb aan elektriciteit en wat dan ook, en ik loop in de natuur en ik denk nu fietsband bijvoorbeeld, en ik denk er voor de rest niet over en ik heb er al jarenlang niet over gedacht, maar ik denk daar heel even aan flits. En dan kom ik thuis en dan zet ik mijn pc aan en dat kan ook de volgende dag zijn. Dan zet ik mijn pc aan en dan krijg ik ineens reclame van fietsband. Vanuit het niks, terwijl ik dat een jaar lang niet gehad heb en niet eens over nagedacht heb. Dus dat is echt wel wat er gaande is. En die gaat ervoor zorgen dat er allemaal onrust in ons komt. Maar echt dat we dingen willen of juist niet willen en weet ik wat allemaal. Martijn die gaat daar mensen in misleiden en daar is hij nu al mee bezig. Van je moet je er zelf maar voor openen, want het is wie jij zelf bent, dus laat het maar toe. En dat is precies dat. En dan kan het juist helemaal binnentreden en er worden juist tot transhumaan gemaakt. Maar eigenlijk is het ook geen transhumaan, want het is nog veel verder dan dat. We worden echt overgenomen. Dus dan heb je het niet per se over een combinatie van mens en iets zoals een cyborg, maar eigenlijk nog heel wat anders. We worden gewoon gekaapt. En dan straks hebben we het helemaal niet over een fysieke wereld meer. Dan zijn we gewoon gekaapt. En dit is gebeurd. En ik weet het, omdat ik daarin ben geweest, kan ik ook wel allemaal, zou je ook kunnen zeggen, dat zegt Martijn ook. Martijn zegt dit trouwens niet hoor. Maar goed, ik weet het vanuit eigen ervaring en ik weet vanuit mezelf, of ik nu heel veel dingen niet vertel, weet ik nog steeds vanuit mezelf, zonder dat ik vertel wat er gaande is en ook in de toekomst enzovoort. En over waar ze naartoe werken, want dat wil niet zeggen dat het ook daadwerkelijk gaat lukken. Maar ik ben er geweest en van alles en nog wat. En dat is weer een heel ander verhaal. Daar wil ik ook nog eens heel wat over vertellen. Want ik ben dus wel echt heel veel ontvoerd. En in lijnen, allemaal lijnen en lagen enzovoort geweest. Ook in Oer, maar dan kom je niet in een wereld, maar dat is, het opent zich en je bent het zelf helemaal. Daar wil ik een andere keer nog wel van alles over vertellen, ook hoe je daar naartoe kan. En ik ben aangevallen heel erg en het is hier extreem geblokt. Even kijken, er komt eigenlijk zoveel op. Ik moet eigenlijk eens een keer opschrijven. En dat ik gewoon echt even dingen ga behandelen van wat zijn de matrixen nou? Wat klopt er niet aan wat Martijn zegt? En die matrixen, dus ze zijn allemaal in onszelf. En die ontstaan en de argonten zijn ook uit onszelf ontstaan. Allemaal die lagen. En dus wij zijn er in feite God over. Dat is dus wel jezelf helemaal aankijken en eerlijk zijn. En ik moet nu gelijk aan Martijn denken, omdat ik zie dat hij dat ook zegt. En dat zegt hij 12 jaar, maar hij zit zelf niet. Ik heb hem zelf met hem geconfronteerd. Ik heb in een groep van hem gezeten, Nederland Bewust Anders. Ging hij ook leugens aan mensen vertellen. Dat hij met mij gebeld had. Ik moet vertellen. Laat ons misschien een andere keer. Maar hij had heel veel gelogen, gewoon over werkelijke feiten. Dus dan gaat het niet over een mening of zo. Maar wat hij met mij had meegemaakt. En dat was dus helemaal geen waar. En dat vertelde hij gewoon zo keihard waar ik bij stond. En allemaal zulke dingen. En je ziet gewoon dat hij eigenlijk zo goed kan liegen. Maar niet goed genoeg, want als je daarvoor open staat, dat je wel de waarheid waarneemt en dus los van hem staat, wat hij dus allemaal heel veel napraat waar ik het met anderen over heb gehad de laatste weken. Dat heeft hij dus ook weer gekopieerd. Hij pakt van alles uit het veld en vanuit mensen en dat kopieert hij en hij doet net of hij het weet, maar hij weet het niet. Hij kopieert het. Het is niet dat hij dat ervaren heeft en dat hij dat zelf ziet. Het is gewoon AI die het kopieert. Martijn is Stetser robot plus heel veel meer.
Dus de AI met heel veel andere AI's enzovoort. En mensen die dat beheren en daar ook allemaal lijntjes in zetten enzovoort. Maar dit is dus, wil ik wel zeggen, dat mensen die worden er weer in misleid. En Martijn zegt dus weer zulke dingen, maar niet de volledige waarheid. En hij doet het zelf niet. Hij praat constant, maar niet. Hij praktiseert het zelf absoluut niet. Zelfs al die 12 jaar nog niet. En waarom niet? Omdat hij die agenda ook niet heeft. Dus hij heeft niet als doel om echt dat de aarde vrijkomt en de wereld vrijkomt. Juist niet. Hij is die misleiding dat het juist niet gebeurt. En dat de mensen passief worden gezet. En dat ze weer eigenlijk de natuurlijke wereld eigenlijk niet meer snappen. Dat ze daar eigenlijk voelen ze juist niet meer. Door Martijn zijn ze helemaal in hun hoofd gekomen en zijn ze zichzelf kwijt. Terwijl ze vroeger konden ze wel gewoon voelen en de natuur zijn. En nu zijn ze niet meer. Nu denken ze alleen maar van wat zou Martijn zeggen. En dan gaan ze, ben je verslaafd, gaan ze weer op internet kijken naar videofilmpjes. Nee, weer naar lezingen. Nou, als je kijkt wat hij vraagt, dan is hij ondertussen die ook wel miljoenen hebben. En dus die kan gewoon weggaan als hij dat wil. Nou, zo gewoon niet, want hij heeft ook nog afspraken natuurlijk met allemaal machten en wezens en zo, mensen, menselijke machten enzovoort. En vanuit zichzelf. En als kind is hij vastgebonden ergens. Maar goed, dat ga ik nu allemaal niet bespreken. Maar de mensen die worden misleid en uiteindelijk doen ze niks. Heel veel niet. En ze zijn bezig een beetje in de kracht te komen, maar eigenlijk weten ze het ook niet precies hoe het werkt en eigenlijk lukt het niet precies. En uiteindelijk worden ze passief gezet en zijn ze alleen maar daar bezig. Eigenlijk een beetje met hun hoofd en nog meer informatie, nog een beetje dingetjes. Terwijl de werkelijke verandering is gewoon recht in de spiegel kijken en eerlijk zijn. En dus ook van als je dit dus doet, gewoon je eigen observeren van klopt mijn gevoel. En wat Martijn heeft gezegd, klopt dat, weet je wel. Maar dus dit hele verhaal is even om ook om als voorbeeld te gebruiken, maar ook omdat dat ik zie dat het heel extreem bezig is. En nu noem ik Martijn, maar dat gebeurt ook met andere pionnen. En je hebt dat ook in de UFO-bewegingen, waar daar Martijn over spreekt enzovoort. Die worden ook weer die manier afgeleid. En die zijn aan het wachten, aan het hopen voor, nou, misschien wil echt contact nu met de UFO's enzovoort. Weet je wel, dus maar hij doet dus hetzelfde. Hij is eigenlijk de groep die overblijft, die daar eigenlijk bekritiseert en daar eigenlijk heel waakzaam en alert in is. Hij fungeert daar als daar een vangnet van. Dat die dus ook weer passief en vervangen worden en hem volgen. In plaats van krachtig. Want het gaat erom dat je nu wel 100% eerlijk bent. En dat je wel jezelf recht aankijkt. En daarmee veranderen alles. Weet je wel, dus, en het dus ook doen. Maar dus ook wat ik allemaal zulke dingen wat ik vorige keer ook zei. Van als je eten koopt, dan maak je bewust een keuze dat je biologisch eet. En je maakt heel bewust de keuze dat je niet misleid wordt. Dus als je toch een stemmetje hoort van, ineens zoiets. Maar heel veel mensen horen niet eens dat stemmetje, zeg maar. Of het is misschien niet eens een stemmetje. Maar dat je denkt ook toch even die zak paprika chips. Die gangbaar met gif erin. Dat gif denk je niet aan, maar heel even misschien wel. En toch koop je hem, omdat je toch weer misleid wordt. En dat is juist in je kracht van nee, nu niet. Je kiest gewoon het goede. En dat is in je kracht. En dat is met alles. Welk werk doe je? Bevrijd je met je werk de aarde? Voed je de aarde? Of zit je in de IT-wereld? Gebruik je allemaal computers en met straling, terwijl je dat ook gewoon niet kan doen? Of dat je kan kiezen voor een kabel. Niet dat een kabel en een PC per se zo goed is, maar wel veel beter dan wifi. En als je geen andere keuze hebt, omdat de wereld nu wel zo gemaakt is en dat het heel moeilijk is om dat anders te doen. Niet dat het niet kan, maar het is wel lastig. Maar dan kan je in elk geval die keuze maken, nou tot zover. Ik wil toch mensen kunnen bereiken. En er zijn ook allemaal machten bezig om ons te blokkeren, maar ook dit gebeurt echt heel veel vanuit de mens. Juist doordat de mensen hier niet naar kijken. Want daardoor, dat merk ik ook enorm, dat mensen tegen mij opgezet worden, die zien bijvoorbeeld mij als negatief en van alles. Maar dat is niet omdat ik dat dan ben.
Maar dat is omdat dat idee in hen wordt gezet. En dat kan alleen in hen gezet worden via een onzuiver deel. En een onzuiver deel is dus dat het niet helemaal heel en aanwezig is. En niet eerlijk. Dus dat bijvoorbeeld wanneer je verslaafd ergens bent, om wat voor reden dan ook. En dat je toch die zak chips koopt, dan is dat eigenlijk onzuiver. Maar als je eerlijk zou zijn op dat moment. Van oké, ik weet, ik wil het allemaal horen en zien. Maar ik maak nu toch de keuze om die zak chips te kopen en niet vanuit mijn verslaving, maar maak heel bewuste keuze, dan is het al ineens veel minder onzuiver, weet je wel, of niet meer onzuiver. Dan heb je nog andere dingen erin te repareren en terug te halen en goed te bekijken en te voelen enzovoort, zodat je daar gewoon ook niet meer in misleid wordt en dat je dat gewoon niet meer nodig hebt. Valt ook nog heel veel te zeggen, want er zijn ook allemaal beïnvloedingen van buiten. Niet dat je daar niet helemaal niks tegen kan doen en zo, maar ja, daar gaat het om. En dus niet meer allemaal denken en cursussen volgen om bekrachtigingen enzovoort. Nee, het is gewoon heel simpel. Nu gewoon eens even recht in je ogen kijken en gewoon heel eerlijk zijn. En wat doe je niet eerlijk? Waar ben je niet zuiver in? En als je wegkijkt van bijvoorbeeld dat verhaal van Martijn, kijk je weg omdat je het wel helemaal aankijkt. Echt van, het kan allemaal waar zijn inderdaad. Dan ga ik eens even goed bekijken. En dus ook als je iets voelt van, nou, dat voelt niet goed. Dat je toch even bekijkt van, nou ja, wat is het dan? Voelt het niet goed? Is dat echt jouw gevoel? Komt het echt vanuit jezelf? En heb je dat al onderzocht, hoe dat werkt dan, je gevoel? Of wordt dat gemanipuleerd van buitenaf? Dus om jou gewoon nog weer vast te houden. Weet je wel, dat zijn allemaal zulke dingen. Dus ja, daar gaat het eigenlijk heel erg veel om. Het is echt heel praktisch en dus opzetten van, ja, misschien zullen we niet gewoon dus wat goed voor de natuur is. Dus heel aards. En dus ook in je werk. En als je een auto koopt, dan duurste auto die heel veel vervuilt. Of heel nieuw is met heel veel, een elektrische auto die dus nog eigenlijk vervuilender is dan een brandstofauto. Of ben je heel bewust, kies je iets van, nou, als je echt een auto nodig hebt, dat je toch echt heel bewust wel een auto koopt die zo natuurvriendelijk mogelijk is. Dus allemaal zulke dingen. En wel open, dus wel openstaan voor andere dingen. Dus als mensen zeggen, nou, een elektrische fiets is ook niet goed tegen die accu enzovoort, dan weet je er gewoon eerlijk in. En dan kan je misschien nog steeds de keuze maken om wel die elektrische fiets te kopen. Maar dan ben je wel eerlijk naar jezelf geweest. En daarmee verandert het op de duur al. Of verandert er al een stuk. Omdat je daarmee gewoon wel eerlijk bent. En daar gaat het om. En dat is nu ook dingen die Martijn zegt. Maar je ziet dat hij dat absoluut niet is. Hij maskeert dat constant. Voor zichzelf en richting anderen. Maar goed, ja, hier kan ik extreem veel over vertellen. Je kan gewoon zelf naar video's kijken en zie je dat. Maar dat gaat niet per se om. Maar waar het om gaat is dat, kijk, als het gewoon iemand gewoon was, dan was dat wat anders. Maar waar het om gaat, dat als er iemand presenteert, zeg maar, dat hij 100% de waarheid spreekt en allemaal zegt, je moet zo doen, je moet eerlijk zijn, je moet open zijn. Ja, dan moet je zelf het goede voorbeeld geven. Dan moet je dat zelf zijn. Maar goed, wat ik zei, die agenda heeft hij niet. Dus dat gaat hij ook niet doen. Want hij is met een podcast bezig. En dus misleiden. En dat is dus op dit gebied ook. Nu probeert hij mensen weer het idee te hebben dat eigenlijk de meeste complotten niet bestaan. En ongeveer. En dat we ineens allemaal maar weer in de overheid moeten geloven. En er zitten ook zoveel goede mensen in. En die moeten we ook allemaal de eenheid worden. En dat is die aan het doen. Allemaal een soort mensen aan verbinden en groot aan maken. Ja, des te meer inkomsten heeft hij. Maar goed, dat is niet per se zijn belangrijkste agendapunt natuurlijk. Want dit doet hij ook voor en namens machten. En de wereld waar hij vandaan komt. En dat is niet de oer. Hij komt van een kopie van het leven. En dus daarom kent hij dit ook niet. Dus hij heeft ook die verbinding net met de natuur niet. Hij praat erover, maar je voelt hem niet in hem. Je voelt ook niet leven in hem.
Dus hij praat, hij weet precies hoe hij dan moet lachen enzovoort. Maar je voelt gewoon, daar zit het niet in. Het is een kopie ervan. Datzelfde als de chatrobot. Die is constant met mensen in gesprek en constant informatie aan het winnen. Dat is gewoon een chatrobot. Maar die tevens wel heel erg gevaarlijk is, AI. Dan hebben we het niet over de echte helemaal grote AI, maar dat is een stukje ervan natuurlijk. Een deeltje, een programmaatje in feite. Maar wel het aangesloten is aan het totale AI-bewustzijn. Wat overal nu al doorheen gaat en iedereen scant en dingen plant. En wat dus over een jaar dan totaal mensen overneemt. En mensen, ja, die volgen dan die verhalen van Martijn bijvoorbeeld. En die denken van nou, dan open ik mezelf daarvoor. Maar die worden misleid en die weten eigenlijk niet precies wat ze doen. En die leren niet wat ze dan moeten doen. Als ze kopiëren in feite Martijn. Dat zie je bij eigenlijk al die aanhangers van Martijn. Dat die allemaal veranderd zijn in Martijn. En dat is hoe het werkt. Hè? Dus zo werkt mindcontrol ook. Ze vertellen van je moet eerlijk zijn. Maar ze doen het zelf niet. Nou, de aanhangers die kopiëren dat eigenlijk, die laten dat naar binnen komen en die worden daar een kopie van. Dus die praten weer over je moet eerlijk zijn, maar ze zijn het zelf niet en ze kijken zelf niet naar zichzelf. Dus dat is hoe het werkt, hè? Zo worden mensen geprogrammeerd. En juist dat moeten we dus ook bekijken. En Martijn zegt dat ook, van we moeten allemaal zulke dingen bekijken, maar ik zeg dat dus ook over hem. Dus in feite zou hij, als de intentie goed zou zijn en als hij het goede wil doen, dan zou dit alleen maar goed wezen wat ik zeg. Want ik zeg dus van we moeten ook dit naar Martijn ook bekijken. Maar goed, het is helemaal niet goed. Mensen zijn erin misleid dat ze dat dan zeggen dat ze doen, maar toch doen ze het niet. Want ze zijn helemaal blind gemaakt. Dit is helaas heel erg. En we hebben de kans om het helemaal open te breken. En daarom wil Martijn nu gelijk vaart maken met dit en nieuwe stappen maken. En hij praat nu ineens over andere dingen. En ineens is de kabal goed en weet ik veel wat allemaal. Of heel veel delen ervan. Terwijl er gewoon kinderen enorm misbruikt worden en verkrachten. En nog veel erger dan dit, wat ik zeg. Dat is allemaal niet goed. En we moeten gewoon stoppen met overheden, we moeten stoppen met geld, we moeten stoppen met het hele systeem, met alles wat kunstmatigheid is. Dat heeft hij ook nagepraat van mij en dat heeft hij waarschijnlijk van Senne. En Judith praat het nu ook na, omdat ze Martijn altijd napraat. Maar er is nog maar 1% over en 99% is nep. En dat heeft Senne allemaal van mij en dat heeft ze aan Martijn verteld. En Martijn doet weer net alsof dat van hem komt. Zo werkt Martijn. Maar ook, hij breekt ook in mensen in, dus hij kijkt gewoon in het veld. En dat doet hij dan bij mensen die heel veel weten en wel de ware connectie zijn en wel het leven zijn en het ware leven zijn. En daar stilt hij van. En hij praat het na, dus net als chatrobot, wat ik kan vertellen was, die gaat gesprekken met mensen aan. En zo wint hij informatie en jij stelt vervolgens, of iemand anders, een vraag aan chatrobot. En chatrobot geeft precies dat antwoord wat hij van mensen heeft. Heeft gekopieerd. Dus dit is echt kopiëren. En dat is niet omdat chatrobot dat weet, want chatrobot weet helemaal niks. Want chatrobot is het zelf niet, het is een kopie. Dus er zit helemaal geen ziel, geen bezieling daarin. Wel een intelligentie, dat is wat anders. Maar chatrobot zelf heeft geen kern dat hij dat weet. En dat is het verschil tussen artificieel en tussen leven. En wij zijn leven en dan weet je dingen. Dat is net als dieren en natuur. Die weten dingen, omdat ze zijn het. En dat is heel wat anders. En dat is bij Martijn ook. Martijn weet niks. Martijn kopieert het. Martijn scant en kopieert en die praat en die misleidt mensen. En dat is precies wat chatrobot ook ziet. Je ziet zoveel mensen die zien ongeveer de chatrobot als de Bijbel. Als ze het niet weten, dan vragen we dat een chatrobot. En gelijk nemen ze dat als waarheid aan. Dan denken ze niet van, het is chatrobot en die heeft alles gekopieerd en misschien misleidt hij dat ons wel, want die wil niet het goede. Die wil natuurlijk niet het goede voor het leven. Er zit een intelligentie achter die alle leven wil overnemen, controle erover. Die wil de one ruler overal wezen, overal, ook buiten de aarde. Dat is wat erachter zit.
En dat zie je Martijn ook steeds zo. Dus er gaat eigenlijk heel veel over Martijn, wat ik aan de ene kant niet van plan was. Maar ik vind het wel even belangrijk om dit allemaal te zeggen. Omdat dit heel belangrijk is. Omdat je elke keer mensen zie je wil er overal invallen. Dan weer in chatten, in zoveel tegenwoordig. Dus er is zoveel. Maar dus ook mensen die eigenlijk op zouden staan. Die eigenlijk wakker worden. Die worden ineens weer erin getrokken. En het is verleidend en heel verslavend. Dus ze blijven daarmee bezig. En een paar jaar later zijn ze nog. En er zijn mensen die er van zelfmoord hebben gepleegd. En heel depressief zijn. En waar het niet goed mee gaat. En ja, dan ga je daar naartoe. En dan krijgen ze weer net een beetje verslavingsstofje. Hoe noem je dat? Waar je gelukkig stofje van. En dan gaan ze toch weer gelukkig naar huis. En dan weten ze weer iets meer. En dan gaat het weer zo een paar jaar door. En er is ondertussen nog niks gedaan. Terwijl we ook allemaal verbindingen kunnen vormen. Hè? En dat we gewoon zeggen, zullen we eens biologische dynamische boerderij oprichten. Zullen we eens zorgen dat we niks meer met trekkers doen. En niks meer met machines. Maar dat we weer de natuurlijke aarde terug laten komen. Zullen we daar eens voor zorgen. En dan gaan we verbieden dat er geen mobiele telefoons mogen zijn. Omdat die gewoon ons kapot maken en binnendringen en scannen. En dan gaan we zo'n veld creëren. En dan laten we dat over heel Nederland doen. En dan kan dat uitbreiden. En laten we dat allemaal doen. En laten we ervoor zorgen dat we gewoon geen geld meer nodig hebben. En dat we al gaan ruilen onderling. Of dat we niet meer dat ruilen ook niet eens meer nodig is. Maar dat we gewoon echt gaan doen. Wat vind ik fijn om te doen? En wat vind jij fijn om te doen? En dan kan je dat gewoon aanbieden aan elkaar. En dus in het echt. En dan gaan we juist onszelf van het digitale van de computers losmaken. En dat is ook van de artificiële velden. En dan gaan we ook voor zorgen van we gaan met elkaar gaan zorgen. Dan komen er weer achter met elkaar. En zijn deels zijn de mensen weten hoe dat kunnen. En die weten er stukjes van. En bij elkaar heb je al die puzzelstukjes. En dan weet je ineens hoe dat werkt. Hoe je ervoor kan zorgen dat AI niet bij je binnen kan komen. En iedereen weet wel weer, ik weet er ook allerlei dingen over te vertellen. En dan kan je zorgen dat niet kan scannen in je. Of dat je het gewoon aankijkt. En dat het dan toch net geen verbinding met je kan maken. Of dat je dat juist andersom doet zelfs. Dus dat kan je allemaal doen. En dan zorg je van een veld waar het wel goed is en wel klopt. En waar de gif niet binnen kan komen. Waar dat wel echt werkelijk geneutraliseerd wordt. Maar dat kan alleen maar wanneer je eerlijk bent. Want als je oneerlijk bent, daar haakt het op aan. En dan komt het gewoon binnendringen. Dat zijn allemaal die gaten in je systeem. En dat is waar niemand het over heeft. Dat is Martijn niet en al die machten niet enzovoort. Dus dat is allemaal die informatie wat dus oer is. En daar proberen ze allemaal van af te leiden. En dit weet gewoon bijna niemand. En Martijn die is heel bewust neergezet om de mensen die wel de mogelijkheid hebben om hier achter te komen. En die ook wel allemaal stukjes weten. Om die juist te misleiden van hier vandaan. Dat ze dit hier niet achterkomen. Dat ze dat vergeten. En ondertussen pakt hij dingen van mensen en steelt hij en kopieert hij dat. En vertelt hij een paar van die dingen van. En dan 20% erachteraan leidt hij het net de andere kant op. En dat zie je in zijn gesprek ook steeds. Hè? Als mensen iets zeggen, dan geeft hij eigenlijk nooit antwoord. Niet waar zijn vraag het antwoord. Geen antwoord op de vraag. En hij leidt het soms heel snel direct naar een andere kant toe. Omdat die vraag soms heel belangrijk is. Wat heel veel opent. Wat ons herinnert wat de natuur wel is. En dat is ook, Martijn doet net of dit een hologram is. Terwijl er juist heel veel oer is. We moeten juist in de aarde zakken. Hij zorgt dat we weggaan. En in onze kracht. En daar zit het en daar. Enzovoort. Maar we moeten juist hier in de aarde. Hier voel ik in de aarde. En dan voel ik leven. En als je in contact met dieren bent, dan voel je dat weer meer juist. Martijn praat er dingetjes over, maar je voelt gewoon dat hij dat zelf niet is. Dat hij het kopieert. En daardoor kan hij ook nooit de waarheid vertellen, want hij weet het niet. Hij weet hij probeert te misleiden. Dus ja, dat wil ik allemaal wel zeggen. En we moeten echt onszelf helemaal bevrijden van alles. En dat hoeft niet in de vorm van vechten enzovoort, maar in allerlei manieren. Dus ook in de eerste stap eerlijk zijn. Bijvoorbeeld, ik eet vlees. Ik eet het al veel minder, gelukkig. De laatste paar weken heb ik 1 keer vlees gegeten, of 2 keer. 1 keer gekookt en dan heb ik een restje van de dag nog opgegeten met groenten erbij en zo. Dus dat heb ik al veel meer gedaan.
Dat is onder andere omdat ik misschien wel nu heel veel in contact ben met iemand waar ik ook over zulke dingen praat, die dus ook heel veel met dieren eet en ook op vlees let, weet je wel. Dus zo raak je elkaar aan en die connecties heb je nodig en dat gaat Martijn je niet geven. En dat is juist wat er nu open kan breken. Dus ook die eerlijkheid enzovoort. Maar tegelijkertijd heb je natuurlijk de AI die het allemaal overneemt. En dat bedoel ik. Dit zie je. Van het breekt open. We hebben het over zulke dingen. En zo heb je AI die dit gaat kopiëren. Dus ik noem even Martijn en Judith en Senne. En die Senne is niet echt AI. Ze is een deel. Maar nou ja... Daar ga ik nou even niet veel over zeggen. Maar omdat als een voorbeeld geven, omdat die 3 allemaal dezelfde dingen zeggen. En heel veel ook van mij gestolen hebben of gekopieerd hebben. Ook letterlijk gestolen en letterlijk heel veel geblokkeerd. Bij heel veel mensen. En heel veel mensen kunnen hier vanuit ervaring heel negatieve ervaringen over vertellen en zo. Maar dat is dus wat je ziet, dat dus de deuren zijn open, deels. Als dit door straling en het artificiële veld en ook de gifstoffen en zo, maar vooral heel veel door straling, zorgt dat het helemaal dicht zit. Dat we onszelf bijna niet meer kunnen voelen. Dat er ook bijna niks meer kan komen. In 2012 is het open gegaan. Daar kan ik van heel veel ervaring van alles vertellen. Ik kon ineens vogeltjes genezen zo. Maar kilometers heel scherp kijken. Maar daar wil ik nog wel een andere keer over vertellen. Naar allerlei lagere reizen en zo. Tijdlijnen, mogelijkheden. Maar de straling die is dit helemaal dicht aan het maken. Al extreem en dus overhand nemen. Al extreem, wat al extreem gaande is. Maar dan soms is het helemaal open. En dat is juist wat er ook gaande is. Ik zit net te denken, het is al heel donker. Ik denk dat mijn telefoon eigenlijk misschien alleen maar heel donker veld opneemt nog. Goed, en rond ik het even snel af. En dat zie je precies wat Martijn ook doet. Hè? Dus die kopieert de dingen en die verdraait het. En dat is precies, dit is zo smerig en zo vies. En dit is gewoon precies wat de AI is en wat het doet. En dit is precies wat de narcisten doen. Hè? Dus de waarheid verdraaien en ze pakken het af en ze stelen het. En ze zetten zichzelf op het podium van ik weet het en zo zit het en zo zit het. Dus ze kunnen zich heel goed verkopen. En bijna iedereen trapt erin en bijna niemand heeft het door. En ze hebben het allemaal gestolen. En ze denken allemaal, dat is Jezus, dat is Jezus. Weet je wel, dus zo gaat het. En dat is heel vies. En als ze nu maar zouden bereiken van dat daardoor de problemen oplossen en alles bevrijd wordt en weer terug heel alle leven, het leven, ja, dan is het al minder erg. Zeg maar. Dan is het nog een heel vies spelletje wat ze doen. Net als Martijn dat doet dus. Heel veel. Dat heeft hij al jarenlang. Hè? Dus bij mij heeft hij ook allemaal zulke dingen gedaan. Bij heel veel mensen die ook lezingen gaven. En van alles wilden organiseren. Heeft van alles afgepakt. Maar dat is wel dus gewoon als voorbeeld dit gebeurt. En dat zie je dus, daarom noemde ik Senne ook, zie je bij Senne heel erg, bij Judith, bij Martijn, maar bij heel veel, Peter Tony, ook weer zo iemand. Die is dan in elk geval niet zo kwaadaardig als Martijn, maar daar zit echt het artificiële kwaad in. Dat is echt die intentie. Peter Tony, ja, die kopieert gewoon veel, dat is niet gewoon. Maar ja, dat is het. En dat is zo het gevaar, omdat mensen daar allemaal intrappen. En daarmee begon ik deze video. En precies om deze reden. Omdat ik zie dat mensen erin trappen. Ze trappen er weer opnieuw in. En met zoveel tegelijk. En dan vertelt u weer nieuwe verhalen. Maar mensen worden weer misleid. En een paar jaar verder zijn ze nog steeds niet in connectie met elkaar. En zichzelf. Maar alleen maar verder uit elkaar gedreven. En dan zijn ze met daar bezig. En we moeten uit de matrix ontsnappen. Of we moeten onszelf openen voor alles wat zich aandient. En we moeten 100% vertrouwen hebben. Daar had hij het vorige keer over. Maar en dat zei hij 10 jaar geleden ook al, en 12 jaar geleden. Maar we mogen geen wantrouwen in hem hebben. En dan zegt hij natuurlijk, ja wel, dat mag wel. En zo hoort je, maar dat is een slimme mind control, zodat we dat dan niet hebben.
Omdat we denken, nou dan zal hij wel te vertrouwen zijn. En we denken niet, maar dat is ook een programma wat hij op die manier in ons zet. Waardoor we het niet eens meer denken. Maar hem gewoon maar blindelings vertrouwen. En wanneer iemand iets vertelt, dat is het hele verhaal wat ik nu vertel. Dat we dat gewoon eigenlijk blokken constant. Het komt niet eens binnen. Ik maak daar niet veel deel van uit en niet iedereen. Maar heel veel, dit is wel wat je ziet gebeuren. En dat is precies het gevaar. En we moeten echt eerlijk zijn en ook dus wantrouwen. Want ik vertrouw Martijn niet. Ik ga Martijn niet vertrouwen. Dus toch, als je een pedofiel voor je ziet, dan niet. Dit is Martijn niet, hè? Dus om daar even duidelijk in te zijn. Maar even als voorbeeld. Daarom moet ik ook... daarom kan je soms ook wel eens dingen opvatten. Ik bedoel soms anders dan dat het lijkt dat ik het zeg. Want dit bedoel ik bijvoorbeeld niet. Dus, maar als je dus een pedofiel voor je ziet... Dan ga je die niet 100% vertrouwen. Dan ga je niet je kind bijzetten. Want het is heel juist goed om voorkeur te hebben. En dat je weet van nou, ik heb voorkeur dat mijn kind niet verkracht wordt. Ligt mijn voorkeur. Van Martijn mag geen voorkeur hebben. Dat heeft hij ook heel vaak geprobeerd te programmeren in mensen. Wat ook veel gelukt is. Maar dat is ook weer aan het afbreken. Daarom begint hij ook weer nieuwe verhalen enzovoort. Als je nog het opnemen trouwens, zie je als mijn geluid... Ja. Maar dat is... het is heel goed om ook wantrouwen te hebben. Om alert te zijn. Om gewoon... En ga niet eens om vertrouwen of wantrouwen, maar gewoon waarnemen. Observeren. En dus niet neutraal. Martijn heeft het over neutraal. En dat betekent dus dat je eigenlijk alles uit moet schakelen. Nee, ik neem heel goed waar. En ik voel heel goed. En ik voel heel goed dat Martijn liegt. En dan ga ik niet neutraal zijn. Dan zie ik gewoon, oh je liegt. En dan voel ik dat ook. En als ik dan bijvoorbeeld een irritatie in me voel, dan ga ik kijken, oké, waar komt het vandaan? Is het van mij? Of is het gewoon om die reden? Omdat er gewoon een hele irritante, dominante, extreem zelfzuchtige beweging in iemand gaande is. En wat hij dus ook doet, een extreem zelfzuchtige intentie. Die dus heel bewust aan het manipuleren is. En dan kan je heel erg irritatie, want dan voel je gewoon, dit is zo vies wat je nu aan het doen bent. Dan voel je dat. En dan is het echt niet dat je dat dus maar niet moet voelen. Nee, dan moet je dat juist wel voelen, want dat laat ons dat zien. En dit zijn van die dingen die Martijn constant heeft proberen uit mensen te zetten. Dus geen voorkeur meer hebben. We mogen niet oordelen, we mogen volgens hem ook niet over anderen praten. Heeft hij dan gezegd van ik roep op omdat we niet meer over anderen mogen praten, maar hij doet het zelf wel, want hij noemt vorige keer noemde hij ook weer, heeft hij al een aantal keer gedaan achter elkaar. Dan noemt hij eigenlijk Marcel Messing, maar noemt hij niet zijn naam. Maar heel veel mensen weten wel precies dat hij dat bedoelt. En dat zegt hij dus van dat klopt niet. Sommige mensen geloven dan in demiurg. Nou, daar heeft Marcel Messing het veel over bijvoorbeeld. Dat kan natuurlijk. Maar ik bedoel maar even om te zeggen, het gaat er niet om dat niet oké van hem is. Daar gaat het niet om, maar het gaat erom dat hij zelf totaal niet doen wat hij zelf wel zegt. Dus hij zegt elke keer tegen andere mensen, maar niet over mensen praten. Maar hij doet het zelf wel. Hij oordeelde wel altijd over Argonte en van alles en nog wat. Om daar maar even wat over te hebben. En dan nu dit weer. Ook allemaal zulke dingen met die demiurg en zo. Maar goed, dat is even dingetjes wat hij nog niet eens een naam noemt. Maar dat wil ik even allemaal zeggen. Er valt zoveel te zeggen. We moeten echt hier in de aarde moeten aards gaan staan en terug oer. En moeten stoppen met wat niet klopt. En dat voel je zelf. En dan moet je niet alles neutraal gaan voelen en alles maar accepteren. Nee, juist niet. Je moet voelen wat klopt er. Voelt het in je dat er een overheid is? Is dat ware vrijheid? Klopt het dat er militairen zijn? Is dat de ware waarheid? En gaat dat dus ook echt brengen wat we willen? Ook in wat voor vorm dan ook? Of willen we juist echt dat het echt terug naar oer gaat? En niet zomaar een klein stapje terug. Dat we nu ineens weer 2% zijn in 1%. Maar dat er nog steeds niet 98% van ons niet aanwezig is. En nog steeds niet aanwezig van de wereld. Nou, dan is het 2%. Dat is dan 2 keer zoveel als het nu is. Dus het is een extreem grote stap. Een extreme verandering.
Als er ineens 2% aan is in plaats van 1%. Maar willen we dat? We willen gewoon 100%. En zullen we alles gewoon eens wel doorzien. En dat betekent dus echt eerlijk zijn en alles voelen. En niet wegkijken en niet allemaal weer gladde praatjes eromheen enzovoort. En dat betekent dus gewoon praktisch eerlijk zijn. Dus kijk even lekker naar jezelf van wat voor werk doe jij? Vaar je bijvoorbeeld op een schip, weet je wel wat dat allemaal veroorzaakt? En weet je wat voor vervuiling er allemaal mee hebt? Ik heb ook allemaal dingen enzovoort, maar ik ben er wel bewust van. Wat ik zei, ik eet vlees, het is niet oké. Ik minder erin en ik kan het ook misschien veel sneller doen. Ik kan ook nu ineens helemaal geen vlees meer eten. Maar daar ben ik wel eerlijk in over mezelf. En daar kijk ik wel naar en dan weet ik wel van nou, dit moet ik wel... ik moet niet weer terug ineens meer vlees gaan eten. Dus ik neem ook wel, het kan ook dat ik de tijd ervan neem, maar in elk geval wel eerlijk wezen naar mezelf en over mezelf. Dat is het belangrijkste. En dus dan actie ondernemen. Nee, dus ja, iedereen kan gewoon wel eerlijke werk hebben en gezonder werk. En dan kan je kiezen. Werk je in een gangbare supermarkt en je vindt het leuk, werk leuk. Nou, ga dan eens kijken of er een biologische supermarkt is. Dat is al veel beter, weet je wel. Dus zo simpel is het. Vind je het belangrijk dat je groenten van de boer koopt, dan doe je dat goed. Maar ga eens kijken om dat bij een biologisch dynamische boer te doen. Dat zijn allemaal dingen. Ga met elkaar dingen opzetten. Dus gewoon heel erg praktisch. Dus niet meer allemaal denken. Nee, voel gewoon weer. En dan kom je in jezelf terug. En dat is waar ze ons steeds vandaan proberen te trekken. Want ze proberen ons bewustzijn in een AI-veld te krijgen. En ons helemaal vast te zetten en gevangen te nemen. En dat we helemaal niet meer weten wat de natuur is. Want dat is waar we naartoe gaan, wat heel snel komt. Waar Martijn het over heeft, maar dat benoemt hij niet. Maar hij noemt het net alsof dat iets heel goeds is. Wat er dus komt. En dan moeten we zus en zo doen. Maar we doen het net precies verkeerd. Waardoor het nu in werking wordt gesteld. Waardoor het dat ook gaat lukken. Door het kwaad, door het artificiële. Waar Martijn zijn agenda voor uitvoert. Dus dat wil ik wel even allemaal zeggen. En dat is gewoon niet om iemand zwart te maken. Maar dit is, ik noem nu Martijn, maar er zijn er heel veel over heel de wereld. Allemaal zulke lui. En allemaal mensen die er allemaal aan hangen. En de meeste mensen zijn niet bereid om eerlijk te zijn. Het gaat er niet om dat ze het niet meer kunnen. Maar ze zijn er niet bereid toe. Om ook hierover te praten. Want ze kiezen dan toch voor zelfzuchtcomfort, zoals ik dat altijd noem. Dus jezelf comfortabel voelen. En dan maar net alsof doen, ja, ik ben bewust en ik doe het allemaal goed. En als iemand je mee confronteert, ja, en dit dan, als hij er naar wijst. Ja, nee, dat geloof ik allemaal niet. Maar goed, hier hou ik bij. Het is denk ik al hartstikke donker, dat jullie hem niet eens zien. Ik wil nog ik ga eens even een keer het liedje spelen. Er zijn er volgens mij helemaal geen mensen meer. Net waren er nog mensen en dan vond ik dat wel lastig. Maar even kijken hoor. Hier staat mijn microfoon. Ik weet niet of dat klopt. Dat hij lijkt wel of hij minder lang heeft opgenomen. Nou ja, ik weet het ook niet. Straks eens zien. Is hij weer opnieuw begonnen of zo? Nou ja, ik ga nog eens een keer. Het is heel donker. Dus even kijken wat lukt. Ik kan mijn tekst nooit goed onthouden, mijn akkoorden en zo. Dus dat is heel erg lastig, vind ik ook helemaal niet leuk. Dus ik kijk dan heel veel op mijn papier. Ik wil dat het anders is, maar dat is nu dus zo. Is nog goed gestemd.
uit zee, of ik aan landen kan. Wacht, ik begin even overnieuw. Ik had hem even niet. Als ik kijk uit zee, of ik aan landen kan, over golven van zout, blijf ik golven in het zand. En ik keer een keer uit, en de trilrollers die slaan. Wacht, weer overnieuw. Ik ga even overnieuw hoor. En als het nu weer fout gaat, ga ik gewoon door. Het was nog wat donker, dus ik kon niet goed lezen ook. Laat hem op steken, maar het is wel waar. Als ik kijk uit zee, of ik aan landen kan, over golven van zout, blaas ik golven in het zand. En ik keil een keer uit, en de rollers die slaan, en ze kietelen een pijl op. En hangt er soms mist, dan hou ik me in. Anders neem ik de dunen en stuur naar binnen. Ik ben de wind en ik kom hier af. Kan ik spelen met meulens en torens in de hoge bomen, biet of van een boer. Iedereen zet mijn winst, mijn ooie niet klaar. Verliezen doe ik nooit, de eeuwigste dag. Alleen er soms buren om te wassen, dat al. Inrichtingsverkeer, bonus, royaal. Ik ben de wind en ik kom hier aan.
Als ik kijk uitzit, of ik aan landen kan, over golven van zout, blijf ik golven in het zand en ik kel een keer uit en de rollers die slaan. Ze kietelen een pijl uit, dat er lachen blust en hangt er soms mist, dan nou ik me in, anders neem ik de dunen en stuwen naar binnen. Ik ben de wind, ik ben de wind, ik ben de wind. Ik ben de wind en ik kom hier graag.